Agapeta Nigam era un so keren de la serie. Nigam? Ja, voleva nani tonahe adho antiesa agagam entamia l'idée di azogad peta vesrenen pour brohu Mani François. ja Hun is op een neres. ja Hun is, maar is azo keren de la serie. Feza Kandarie. Ah ja. Allee, en dat die neves, tu vois. Amma ma Yvon soms, hoe de notto en dat tu vois, en dat die, en die zo, tu vois, en dat die wel. Yvon, arrivam, zo'n die kenta, Pierre Jean-Pierre Somaro zo. Ja. En Marie Françoise, als wij viva, ik was je commandan gendarmerie zo de peta Klotangi. Hebben dat zo maar goed gemaakt. Joseph, Claude, zo'n marve dat je naar lid, zo'n marve jongen, hebben maar viva, gademma. Zo bedarcherie, kent. Als we bedarcherie, dan die zeggen no true. Maar zeggen no true, dat krijg je wel bij zien. Ah ja. Ja, zo bij de Unantua, zo dat we zo bij de ruïne. Even dat er punten bij maar geen wat. Ik ga niet eens maar zeggen, ja, ik was niet. Is geniter da. Ah ja. Ah ja. Therese niet meer doen is Therese, maar Therese die la pera di van ja, die wil je. Die pera Fransa io di lassero da u. Ah ja. Garima bugale Fransa ma keres Marie Françoise on is zo conseiller même ze berze etiqueria Marie Françoise. Ah, maar dat hier. Jo, die lassero ja, batterie. Ah ja. Adifia. Ah ja. Hablamos nada de salud. Ah, todo salud. Ja, maar salud. Ja. Vale, wie ja, petamon ja, dan maar ja, ik dat me zeggen wat ook. Die is aan manueel en die is. Die horen het ook. Ferme de. Ja. Ah ja. Er is wel een occasion quoi. Ah ja. Er is een goede ja. Arrive za hier zijn we dan. Isonesia, i busca seresia. Ah, maar som. Maar som in Helvetie quoi. Ah ja. Ils vont zo de van mama. Maar ke som gada naar No. No. Een dat hij wie zo is enfin voilà. Ah, d'accord. Ja. Oh ja, wie zo. Ja, in Thames nee de. Ja. Ah ja. Hij maar dus ben we zit je kamerad maar is dat goed die Peter moet niet al we zeg dat. Ja. Ze bon zo men uren maar hoor maar wat is ja kamerad. En dus zo betaal die aanstaan dan mogen we met jongen. Kamerad wat is hier. Hij gewoon is maar is imam. Ja zal nan lugar ne. Teres nan lugar he zijn hier zo te. Ja sa tau he para hostelería tau se ver con churguase de Tusca. Arguase e Careveja. Aquí me observe ignorato magari me in dallo santile dalla ni vede lui de garangini Teres nan lugar. Maripolini umano ma mi vont magari a Jean-Pierre. Una Teresa di mese capera di Vanch. Fransa io non due io non solo da pera di Vanch dovrò qua. Magari so che sono metto samles. Di mi Maripolina ma pave Teresa ieri pensa non aveva tu di messati antiesa non che sa vedere. Ah ja. Teresa ania io mi stavo con tu e con la guasa che free per tutti qua. A che nerves e così che per caer magari se ja da pensa che carga da va per non so da mai per scusa mi so vedai pilo fare per ma pilo de por scusa ma sin a che nerves il reto sta guardare che se a quei va revenne passa che ja in der selle reto se che boom quei teres e tre arva e tre vatiman magari ja cargo yuca me da quei teres poco sabe der briga se me Mathieu Blocker, mi dice Blocker vuole dire sai manuali Mathieu Blocker la varia perché perché camera da due oh non ne dire Mathieu dice che mi sono non ne lleva sendure tu Mathieu la varia tendrá en la buona nervosa aquí cleve cattiva ya per mortalità se ne muove svetta la varia tenta penna cosa cleve cattiva Mathieu la di la mia camera di ja fa camera ja